De mensen op de Seine in Snits rennen joert uit voor de 100-jarige. En dat net alleen nog. Ik ga band, beppersezers en oerbeppersezers verrassen Grietje Valken naar Albeda. Dat doen ze met een speciaal lied voor de jubilaris. Echt bijzonder. Ja, oranje vlagen en gefeliciteerd met mijn 100 jaar. Hoera, het is bijzonder. Ja. Door het coronavirus zou haar bijzondere jeetje net vierd worden. De meesten kunnen vanwege besmettingsgevaar net dicht bij haar in de buurt komen. Dus waard een oplossing betocht. Het werd een hele stille dag, dachten wij. Maar er kwamen toch meerdere aanvragen van... kennen wij van je mems jongen? Ik vond het toch wel heel speciaal. Super ik wel wat emotioneel. Want ja, het is toch echt wel heel bijzonder dat ze 100 wordt. En nou ja, jammer dat we haar net gewoon even lekker rondroepen kennen natuurlijk. Maar dat hopen we later weer in te helpen. Vrouw Albeda went het bij haar dochter en skwaanzoon in. Het zijn hem de kangaroe-wijen. Uw mem is een geweldig dankbaar mens. En uw mem jouwt alles alleenig. Ze vreegt net. Dus het is echt een zegen om samen te zitten, om haar in een huis te hebben. En uw mem had ik een hele protte humor. Werkelijk, wel is ze soms slap van het luidje en dan zei ik het dan nog het meeste. Want ze samen willen om dingen van vroeger en dingen van nou. En ze kan ontzettend van de beppensissers genieten, van achterkleinkinderen, de oerbeppenssissers, ja. En de wiene net al in de lokwenskut van haar bjorlje en familiejoert. Ek koning Willem-Alexander bracht via een brief zijn lokwensken oer.